Dagteksten, maandag 17 oktober 2022. Deuteronomium 5, vers 21. Gij zult niet begeren uw naasten vrouw. Gij zult niet begeren uw naasten vrouw. Deuteronomium 5, vers 21. Het leerwoord gehaald uit 2, Johannes 1, vers 6. Dit is de liefde, dat wij naar zijn geboden wandelen. Dit is de liefde, dat wij naar zijn geboden wandelen. 2 Johannes 1 vers 6. Hemelse Vader, voor uw liefde, Heer Jezus, zeggen we dank u wel. Zo mogen we u vanmorgen begroeten. Deze nieuwe week, we brengen u lof, dank, eer, aanbidding, omdat uw trouwe zorg ons wederom bewaard heeft. Ons tot hier gebracht heeft. Alle jarigen, alle zieken die u genezen hebt. Zij die weer hoop hebben op een toekomst met u. Zij die oud zeer hebben laten gaan daar aan het kruis van Golgotha. Alle agendas, plannen, wensen en verlangens die iedereen heeft neergelegd bij u. En vrede in het hart heeft gevonden. Dank u wel. Dank u wel voor alle overwonnen strijd van welke aard dan ook. Voor uw voorziening die zoveel wonderen. Te veel om op te noemen, Heer. Niets ervan hebben we verdiend. Maar het is genade dat wij zoveel van u mogen ontvangen. Dat we zo kostbaar zijn in uw ogen. Heer, we mogen deze week weer besteden om diep te graven en u te bedanken voor alles wat u tot nu toe in ons leven heeft gedaan. Help ons, Heer, om met elke dankzegging een nare ervaring uit te wissen. Zo kunnen we overwinnaars zijn door uw hulp. En dan geven we eer aan de Vader, eer aan de Zoon, eer aan de Heilige Geest. De 3-in-1 die ons heiligheid geschonken heeft. Ons in staat stelt om kracht te putten en te staan in die kracht. En te geloven dat wij met u meer dan overwinnaars zijn. We danken u voor elk behaald succes. Voor elke genezing, bevrijding, verlossing. In de naam van Jezus Christus. We danken u voor een ieder die een baan gevonden heeft. Maar we danken ook voor een ieder die mocht stoppen met werken. En mag genieten na gedane arbeid. Dat ze alles mogen leggen bij u, want u zorgt voor hen. Dank u, Vader, dat u belooft alle tekorten aan te zullen vullen. Omdat u een goede herder bent, een goede vader. Dank u voor alles wat u doet, belooft te doen. Ondanks het soms zo stormachtig kan lijken. Als het er soms kan uitzien alsof zaken ons over het hoofd groeien. Als we zaken niet voor elkaar krijgen. Dat we niet in staat zullen zijn die bergen voor ons te verplaatsen. Maar dan komt uw bemoediging. Ook al is je geloof als een mosterdzaadje. Dan zul je de berg voor je kunnen zeggen, verplaats je. En dat doen we, Vader. En we roepen uit met grote blijdschap. Groter is Hij die in mij is dan die in de wereld is. En wij smeken uw ontferming af over onszelf, over onze geliefden, over onze kinderen, familieleden, vrienden, buren, man van de straat, collega's, gemeente, uw gemeente wereldwijd, maar ook aan ieder, o Vader, waar ze zich ook mogen bevinden, waarmee ze ook zitten, hoe ze ons ook te moede zijn. En we danken u in de naam van Koning Jezus. Amen, ja, amen. Waar onze